Iedereen heeft wel eens last van de hik en soms wel zo erg dat het pijn begint te doen. Ik ook. En ik heb echt wel van alles geprobeerd om daar zo snel mogelijk dan weer vanaf te komen. Denk hierbij aan tot 10 tellen en je adem inhouden. Of iemand die je laat schrikken of gewoon een enorme boer laten. Maar nu is er uit recent onderzoek gebleken dat er eigenlijk maar één manier is waardoor je zo snel mogelijk van de hik afkomt. En ik durf te wedden dat je daar wel eens een keertje van hebt gehoord. Namelijk een glas water op zijn kop drinken. Nu zeg ik wel glas water op zijn kop drinken. Dat betekent niet dat je op je hoofd hoeft te staan. Het is veel simpeler dan dat. Pak namelijk gewoon het glas. Zet je mond aan deze kant van het glas en ga drinken. Dan kan ik niet meer praten, dus ik doe het even voor. Het ziet er misschien een beetje gek uit, maar ik beloof dat je dit werkt echt. Probeer op deze manier een heel glas leeg te drinken en je bent meteen van de hik af. Vond je dit nou handig? Vergeet je niet te abonneren. Geef ook even een duimpje omhoog en laat een leuke reactie achter en dan zie ik je de volgende keer. Dat is handig!